Proeven tegen de droogte zijn hoopvol, maar geen structurele oplossing. Het is dinsdag 14 juli, dit is Zeeland Nu. Minister bezoekt Zeeuwse proefprojecten. Delta Kenniscentrum kan niet mislukken. En vijfde restaurant Sergio Herman geopend. Dames en heren, goedenavond. De Zeeuwse boeren hebben nog altijd flink last van de droogte. Minister Cora van Nieuwenhuizen van Infrastructuur en Waterstaat was vandaag op werkbezoek in Zeeland om een aantal proefprojecten te bekijken die boeren van voldoende zoet water moeten voorzien. Maar hoewel de projecten allemaal op zich hoopvol zijn, voor een structurele oplossing is toch echt meer nodig. Het is misschien niet de meest geschikte dag om de minister ervan te laten doordringen hoe groot het droogteprobleem is in onder andere Zeeland. Want het regent. Maar het probleem is nog niet weg. Het speelt zich voornamelijk onder de grond af. Als je over droogte komt spreken, moet je wel water meenemen. Hè? Dus, Het begon nog met een grapje bij aankomst. Maar de reden waarom de minister in Zeeland is minder vrolijk. Want wordt er nu niks gedaan aan het droogteprobleem, dan is het straks te laat, zeggen de boeren. En daarom bezocht de minister 4 proefprojecten die mede door haar ministerie zijn gesubsidieerd. En die erop zijn gericht om zoetwater vast te houden. Maar ondanks de vele experimenten is dé oplossing nog niet gevonden. Het is echt heel erg gebiedsafhankelijk. Het maakt nogal wat uit of je hier op de klei zit of in het oosten van het land op de zandgronden. Dus ik denk dat het daarom ook juist zo goed is dat er per gebied ook gekeken wordt van wat is hier nou nodig. Maar ongeacht de oplossing, voor alles is voldoende aanvoer van zoetwater nodig. Niet alleen vanuit de lucht, maar bijvoorbeeld ook via pijpleidingen uit de zoetwatermeren in Brabant. Wij hebben gewoon, ook voor dit project, voeren wij extern water aan. Pijplijn wordt natuurlijk genoemd. Ik weet dat ze op Schouwen druk bezig zijn om dat door te rekenen. Ik hoop eigenlijk dat dat haalbaar blijkt te zijn. Want dat zou een enorme verlichting zijn voor heel veel telers. En een van de meren die belangrijk is voor de zoetwatervoorziening in Zeeland is het Volkerak-Zoomeer. Daarover heeft de minister onlangs laten weten dat deze kabinetsperiode sowieso zoet blijft. Een fiasco als rondom de Marinierskazerne is bij het nieuwe Delta Kenniscentrum voor Water, Voedsel en Energie zo goed als onmogelijk. Dat zeggen de Zeeuwse onderwijsinstellingen die betrokken zijn bij de uitvoering van de plannen. Bij de kazerne was Zeeland afhankelijk van allemaal partijen die dwars konden gaan liggen. En dat ook deden. Maar dit project hebben we helemaal zelf in de hand. Het Delta Kenniscentrum is er nog niet, maar de ambities zijn hoog. Dat wordt een toponderzoeksinstituut met toponderzoekers op maatschappelijke wereldvraagstukken op het gebied van water, energie en voedsel. Met daarbij behoorde onderwijsprogramma's en daarbij passende faciliteiten zoals laboratoria, field labs, living labs. De HZ, Scalda en University College Roosevelt zijn in Zeeland de oprichters van het Delta Kenniscentrum. Voor UCR wordt het internationale karakter van dat centrum belangrijk. Klopt, een nadruk ook op Engelstalig onderwijs. En dat zal ook gewoon ervoor zorgen dat de studenten over heel de wereld naar Zeeland komen om op het gebied van water, energie en voedsel te kunnen studeren in onze prachtige delta. Voor Scalda, dat mbo-onderwijs geeft, is het bijzonder om mee te doen met het hoger onderwijs. Het is denk ik heel belangrijk dat we in Zeeland ook zorgen dat de kennis die gegenereerd wordt, dat we die ook zo goed mogelijk en zo snel mogelijk kunnen toepassen. Ook voor het bedrijfsleven en de regio zelf. En juist daarin kan het mbo een hele grote rol spelen. Alle betrokkenen zijn dus optimistisch. Maar wat kunnen zij doen als de plannen, net als bij de Marinierskazerne, toch niet doorgaan? Er zijn garanties gegeven, er is commitment over afgegeven. En het grote verschil met de Marinierskazerne, dat wil ik nog wel benadrukken, is dat we nu in eigen hand hebben. Wij als founding fathers, en dan heb ik het over UCR, Scalda, HZ met Utrecht, Wageningen en daarbij ook NIOS en Wageningen Marine Research. Die kunnen dit zelf gaan uitvoeren en dat kunnen we ook en dat gaan we ook doen. Hebben we gezegd, we moeten eigenlijk zo snel mogelijk samen aan de slag. Zo snel mogelijk concreet werk maken hiervan. En zorgen dat we eigenaarschap hebben. En dat we ook een kwartier maken die nu aan de slag gaat. Dat we die goede dingen mee kunnen geven, goede richtlijnen. Om ook zo snel mogelijk dit centrum te gaan concretiseren. En bij de HZ in Vlissingen staat verslaggever Marcel de Kranen. Marcel, iedereen is wel heel optimistisch. Gaat dat Delta Kenniscentrum er dan zeker weten komen? Nou, de euforie is natuurlijk begrijpelijk, hè? Iedereen wil de teleurstelling van de Marinierskazerne zo snel mogelijk vergeten. En zeker de onderwijsinstellingen die het kenniscentrum moeten gaan realiseren, ja, die hebben helemaal geen behoefte aan twijfel. Maar veel Zeeuwen zullen toch denken, eerst zien en dan geloven.
Goed, en wat moet dat Delta Kenniscentrum uiteindelijk voor ons gaan opleveren? Het moet 140 banen gaan opleveren. Denk aan docenten en aan onderzoekers. En 200 extra studenten per jaar. Maar veel dingen zijn ook nog onduidelijk. Komt er bijvoorbeeld een nieuw gebouw? Waarschijnlijk niet. Waarschijnlijk wordt het kenniscentrum ondergebracht bij de bestaande onderwijsinstellingen. In ieder geval komt er een kwartiermaker en die gaat de komende maanden bepalen hoe het verder gaat. Verslaggever Marcel de Kranen, dankjewel. En weer is het imperium van de Zeeuwse chef-kok en ondernemer Sergio Herman verder uitgebreid. Vandaag is in Antwerpen zijn 5e restaurant geopend, The Pristine. Een opening van een nieuw restaurant van topchef Sergio Herman krijgt vooraf een eigen persdag. Een tiental verschillende media zijn uitgenodigd om een kijkje te nemen bij Le Pristine in Antwerpen. Het is na Pure Sea, Blueness en Air Republic in Katzand en de Chain in Antwerpen het 5e restaurant van Herman. Er is weer een nieuw tijdperk, er is weer een nieuw verhaal dat je kan schrijven. En samen met al die jonge gasten rond me heen, er zijn ook veel Zeeuwen bij betrokken, is het gewoon uniek. Weet je wel, is dat weer schitterend om die mensen ook weer te laten shinen. En ja, daar doe je het ook voor. Le Pristine wordt een mix van Zeeuws en Italiaans. En het is anders dan de andere zaken van Herman. Ik vertrek altijd vanuit Zeeland, altijd. Dus Zeeuwse terroir, Italiaanse flair. En ja, dat hebben we gewoon doorgevoerd. En ja, dat zijn wij, weet je wel. Ik ben Zeeland, ik zal altijd Zeeland blijven en ik hou van Zeeland. Dus ja, dat zeg je dan ook hier in Antwerpen neer. Als Sergio Herman een nieuwe zaak opent, dan kan je ervan uitgaan dat er storm loopt. En dat betekent werk aan de winkel voor Thomas Doge uit Hulst. Hij is een van de 2 chefs. Dat is een heel grote kans die ik met 2 handen aanpak. En ik ga er gewoon vol voor om dit tot succes te leiden. Ja, Sergio heeft altijd gezegd, zo, op termijn gaan we samen iets doen. En toen kwam dit voorbij en ja, natuurlijk zei ik ja. Ja, die jongen die sprong er natuurlijk ook sowieso al uit. Die heeft zo al heel veel kennis en die wilde ook graag weer de volgende stap maken. Dus Thomas is wel een van de mensen die op mijn notitieboekje stond. Thomas Doge werkte 3 jaar als keukenchef bij Pure Sea. En daarvoor had hij zijn eigen zaak, Hemelrijk in Hulst. Le Pristine is weer een stap omhoog voor hem. Onze ambities zijn gewoon om een van de mooiste en fijnste zaken te worden in onze streek en verder buiten misschien ook wel, hopen we. Maar heeft het de ambitie om echt sterren te halen? Ik denk het niet. Die moet je je thuis voelen, dat is het allerbelangrijkste. En als je dat voor elkaar kan krijgen, dan komt de rest vanzelf af. 2 van de 5 restaurants van Sergio Herman zitten in Antwerpen. Of we binnenkort nog nieuwe zaken in Zeeland gaan openen, is de vraag. Ik ben daar wel mee bezig, maar het heeft door de corona ook een beetje stilgelegen. Dus als het zover is, laat ik het zeker weten. Dan meld ik me wel weer. Het restaurant Le Pristine is voor de komende 2 maanden al volgeboekt. Dus ze kunnen in ieder geval volle bak aan de slag. Bij mij in de studio inmiddels collega Stefan Dane. Want Stefan, het is weer dinsdag, tijd voor de corona-update. Staan er nog voor Zeeland opvallende zaken in? Ja, best wel eigenlijk. Er zijn de afgelopen 2 weken zijn er 19 bevestigde besmettingen met het coronavirus bijgekomen in Zeeland. En 15 van die besmette personen wonen in de gemeente Goes. Nou, zeg je dat af tegen het inwoneraantal, dan is Goes de zwaarst getroffen gemeente van Nederland. Over die afgelopen 2 weken, god, dat is wel opvallend, ja. Ja, absoluut. Het is ook onbekend nog wat de oorzaak is. We hebben net een bericht binnen van de GGD en zij doen nu bron- en contactonderzoek om daar meer over te weten te komen. Ja, nou hopen maar dat het hierbij blijft. Voorlopig. Dat is zeker te hopen, ja. Dan wil ik nog even terug naar gisteravond. Heel wat anders, naar het strand van Vrouwenpolder, want daar zijn explosieven tot ontploffing gebracht. Het gaat om Duitse mortiergranaten en die zijn eerder op het strand ook gevonden. Het gebeurt natuurlijk vaker hè, dat de EOD explosieven tot ontploffing brengt op het strand. Maar nu was het extra bijzonder, want de badgasten die zaten in eerste rang. Let op! 18 uur af! 3, 2, 1! Nou, dat is dan toch leuk als je op vakantie bent en je ziet het op het strand gebeuren. Het is ongetwijfeld niet de laatste explosief natuurlijk dat wordt opgeruimd hier in Zeeland. Het ligt er hier vol mee. Ja. Waar sluiten we mee af? We sluiten af. Ja, ik denk dat je ze wel hebt zien staan ergens in Zeeland. Ze staan nu bij tankstations bij Goes, Kruiningen, Ierseke en Heinkensand. Ik heb het over automaten en ze zijn niet gevuld met snoep of een vette hap, maar met kersen en ander zomerfruit.
Nou, sommige automaten worden zo goed gebruikt dat ze zelfs 2 keer per dag bijgevuld worden. Jongen, met kersen en frambozen. Lekker, kan ik ook eens iets anders meenemen dan die ongezonde troep van het tankstation. Stefan, dankjewel. Het begon grijs en nat vandaag en ja, eigenlijk kan ik kort zijn, want dat bleef het ook gewoon de hele dag. Grijs en nat. Morgen overheerst opnieuw de bewolking. Dan is er ook weer toch iets meer kans dat we de zon zien. Gelukkig ook, dan is het overigens wel vooral nat. 18 à 19 graden is de maximumtemperatuur. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Straks een gloednieuwe Trots op Zeeland. Oh, dat is echt lastig, man. Ja, maar dan gaat hij heel snel. Wow. Oh, maar hij moet ook nog recht. Oh, dit is toch lastig? Nou, daar kan je straks veel meer van zien. Uitgebreide weerbericht komt daarna. Jules Gerner praat je helemaal bij en ik wens je alvast een hele fijne dinsdagavond.